dit hier hebben we 80 bussen hier op veld te staan. Ja, en we zitten met 50 man. En we gaan nog een dikke 100 nog op voor hier. Dus we kunnen nog met jaren vooruit. Maar toen zei 80 bussen, 50 man. Ik mis 30. Wat kunnen we daar doen, Minder? Ja, je moet altijd een reserve hebben. Hè? Zit er gewoon die weer smaren of die gaan steken. Dus dan, ja, die moet trekken. Die staan op de reserve. Toen zei de bussen we smargen. Een smarige bus, is dat net verkeerde kanaal? Wat gebeurt er dan? Nou, als je dan met de bus smarig van bent en dan, nou ja, dan heb die, het water wil dan net mee goed bij het bed komen. En dan, nou ja, dan gaat het gewoon het verkeerde kanaal. Toen zei we gaan nou 200 bussen op voor. Hoe haast die bussen in goede conditie? Wat moet je, nou ja, als ze hier wel komen, dan moet je weer scan en dan spelen we ze om en dan, nou ja, dan laten we ze even een weekje drogen. En dan spuit je weer in oro en olie en dan komen ze weer binnen op stal. En dan wacht je ze weer hier tot volgend jaar en dan pakken we een per oorbus. Wat vind je er nou zo leuk op karbet zitten? Want er bent een van de weinige dames in dit bonte geheel. Ja, karbet zitten, dat is gewoon te gek. Al je kanaal, maar je zit al niet in. En ja, het is gewoon gezellig met je kanaal. Dat is wat gewoon belangrijk is, de gezelligheid. Ja, zeker. Vooral maar deze dagen. Maar maak kanaal toch zelf weg of is de de bus bij? Nee, ik kanaal zelf weg. Wil je hem nou nog beter kanaal als Westergeest? Want ik bedoel, het is wel een beetje prestige of net? Nou, als hem goed jongen, dan staan wij nog steeds op nummer 1. Ze hadden wel eens proberen om te verbeteren. Maar wij staan altijd nog op het eerste kanaal. Heel op zijn dag, in zijn kwarte tijd. En dat is dan weer officieel tot het boek. Dus nou ja, ze kunnen komen. Je bent vandaag toch laat? Jazeker. We hebben vrij, dus de hele nacht erop.